Hart Daniels uit Klein-Kulle, Herkenbos. Kent ze best wel een van de meest geroutineerde buitenrijders uit onze provincie nemen. 13 keer in de finale en 7 keer eindigen in de top 3. Herkenbos vanavond eine inschudden. Beerke den Ober, Hart Daniels uit Herkenbos. Gerard geropen. Ja, dat kan ik me voorstellen, want de financiële crisis is volledig voorbij gegaan aan het Parkstadtheater. Want die betaalden ze 10 jaar geleden voor een consumptie 1 penning. En nu nog steeds. Kijk, dat ik ober zal werden, dat soort van kleins af aan in, hè. Ik sprak heel erg met consumptie. En wie dacht dat me mij ook greep, hè? Ik kwam nooit. Nu was dat bij ons toen toch al een probleem. We waren met 12 jongens en we roten allemaal Berke. Goedemorgen Berke, smakelijk eten Berke, naar school Berke, naar bed Berke, gezellig. Alleen als onze pap kwam, dan reed mama's weer de achternaam. Want mijn pap Hans, die was al eens getrouwd geweest. Daarom noemde ik hem tweede Hans. Maar ja, het bloeddruk wordt niet gewoon kind. Dus ik ging stage lopen bij Jo Braakhekken. Kent je hem nog? Wie ik daar kwam, zei het meisje, loop maar door naar achter. Meneer Joop is net een tafel aan het dekken. Ik zeg, nou, dan wacht ik wel even. En allemaal Hollanders daar, hè. Ik zie hoe druk als een Hollander in het restaurant zit. Die bestellen zich niets te drinken, pakken zich de menukaart, zitten door een half uur in te loeren, totdat er water in de mond steekt en dan slikken ze dat door. Ik heb ook zo'n buurman, zo'n Ole. Het Vincent. Let zijn we collecten van de vrijwillige brandweer. Geef meneer 2 emmers water. Zegt er, maar die 2 emmers had ik wel graag terug. Of nog erger, het vorig jaar werden de verf af en krats. Ik zeg, en buurman aan het schilderen. En nee, zegt er, ik ga verhuizen. En Hollanders kunnen dit gaat vragen, hè, roept er een ober, ik wil graag dineren. Ik zeg, snotverdorie, dineren zijn op. Of nog erger, roept er een ober, ik ga hier 3 eier. Ik zeg, ja jong, wij hem niet. Roept er mij op een gegeven moment de ene zegt er, ober, wat heeft u me nu gebracht? Ik zeg, hutekezen. O, zegt er, heb ik zeker de deur verneukt. Zegt er, dan wil je alsjeblieft die hond wegdoen, die zit te granten. Ik zeg, die hond zit heel gaar niet te granten. Die wil gewoon zijn eigen taaier terug. Dom figuur. Ja, ik moest hem niet, hoor. Ik wou mijn beurs kwijt, meer dan 1000 euro erin. Ik roep netjes voor de eerlijke vinger 100 euro. Steekt de Hollander op, zegt er, ik geef er 200. Ben ik op staande voet ontslagen. Ga je een klein 25 spa gebracht. Ga je het laten in de gaten dat hij stotterde. En eigenlijk spaghetti wil hebben.